De eerste 4 boordjes die lees ik klaar. Dan begin ik met uittellen. 3, 2, 1, start. Daar gaan ze. De eerste 4. Frisia jachtjes. Corrigeer ik hoor een beetje. Hoor. Wat voor wedstrijd is dit? Een wedstrijd, weet ik niet. Nou, dan moest je op deze bootje staan en dan is er een bootje en dan moest die loslaten in het water. Want wat maak je hem dwan? Het klompen in het water doen en dan duwen en dan kijken of hij goed gaat. Ik heb een blauw bootje met vlagjes en hij jit de snoek. En heeft nou ook nog een bepaalde strategie? Goed op een boot richten die daar staat en de wind erin. Nou, die heb ik eigenlijk net echt. Gooist hem gewoon het water in en just het wel. Ja. Dan begin ik met mijn hotel. 3, 2, 1, los. Dit liep het goed. Die gaat ik nog naar de finale taf van de klompjes die we letter ha. Het spant er al om. Wedstrijdleiding, hoe is het niveau? Ja, het niveau uit heeg. Als je juist bij de klompjes ze komen haast alweer op een finishlijn, dus de wien is goed. En waar moeten de benen op letten? Nou ja, het trim van het schip is het allerbelangrijkste natuurlijk. Hè? De zeilen goed op, vak een beetje los. Dat is het allerbelangrijkste. En zit er al een echte topper tussen? Ja, dat is moeilijk te zien. We zijn ook nog in de voorrondes natuurlijk. Maar als het in de finale zit, weet je wie het beste schip gehad. Daar komt wij. Ethiopië, En dan winnen ze nou in grauw. in grauw. Dus dit is een thuiswedstrijd. Ja. En hoe gaat het? Leuk, het ging goed. Ja. Want wat doe je hem je joert? Sila, mooi het lietse bootje. En is dit die bootje? Ja, dit is de mine. En wat voor bootje is het? Nou, dat weet ik net. Maar wat is er al in mooi? Want er zitten touwtjes op en een mast. Eigenlijk heb ik daar net zoveel op gestolen van. 3, 2, 1, start! Hoe hast het niet zo aangepakt dan? Nou, mijn het zo'n dat ik deze een beetje naar links moest van en dan zodat het wel goed ging. En hoe gaat het? Nou, het ging best goed. Ik ben het dus. Dan ben je het worden. Ja.